29 april 2010 op het station van Snits moesten wie Max Kooijmans, initiatiefnemer van de Friese Stoomtreinmaatschappij. Ze willen een stoomtreinverbinding tussen Snits en Starum. Dit is een verhaal over de voortgang van de Friese Stoomtreinmaatschappij, de FSTM. Dit mooie witte terrein achter mij is natuurlijk de mooiste uitdaging die je kan voorstellen. In juli volgend jaar is dit compleet volgebouwd met een grote loods, met een watertoren, met een lichte olietoren, met rails. Er staan rijtuigen en de deur van de lok gaat open, locomotievenloods, en daar komt een stampende locomotief uit. Als dat geen mooie droom is, dan weet ik het niet meer. Dit weer Rom en Ier Verlien. We volgen de FSTM om te zien hoe het verder gaan is. Het hek is dicht, op slot. We mogen er niet op. Dat heeft te maken met het feit dat het opgehoogd is met zand om het water uit het drijfzand weg te persen. En de loods kunnen we niet in, die is ook op slot. Dus het is echt heel gevaarlijk om nu zomaar erop te gaan. Want de kans is groot dat we tot hier ver in het drijfzand zakken. De kunst is om te zorgen dat het geen nachtmerrie wordt. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij wachten op de trein vanuit Leeuwarden. Die is om 5:30 vertrokken.
Die zou hier om 4 minuten voor moeten zijn. En als het goed is zitten daar 2 gedeputeerden in. Ik ben Piet Adema, deputaire van de mooiste provincie Friesland. Jullie zijn hier bijna om mij te vieren dat de stoomtrein eindelijk losgaan kan. Dames en heren, welkom. Mijn naam is Max Kooijmans, ik ben voorzitter. Zo, dus ja, ik zou zeggen, zal ik even dit vasthouden? Ja, want ik viel me nog wel super machtig. Zo, nou beste mensen, ik zet het zijn dadelijk op green voor de stoomtrein. Dit is ook een prachtige dag dat we nou eindelijk, na zo lange tijd, het 10 jaar praten, het 10 jaar ziet je naar oplossingen. Een stichting die het 10 jaar lang heel actief met een enorm bedrijf mee bezig was binnen, dat we nu zo vier binnen dat wij eindelijk het project van start gaan letten en dat het er nou uitziet dat oren hier in de zomer hier echt die stoomtrein in de zil. We verwachten 60.000 bezoekers, reizigers, extra. Nou, dat is natuurlijk een enorm aantal, maar ik denk dat dat kan. Op 23 november 2010 riet een delegatie van de RWSTM naar Zwitserland. Ze zal daar haar nieuwe locomotief bezienen. Tjen middernacht komen ze aan bij haar hotel in Schaffhausen. Zo, dat is weer een grote reis. Nou, we komen hier een trein bezienen die wordt straks ombouwd van steenkool op olie. Overmorgen gaan Roel en Peter van Schaffhausen met de trein naar Romanshorn dat de locomotief staat. Wij gaan eigenlijk met de fabrikant afspraken maken over planning en hoe we de zaak organiseren om het straks op tijd in Holland te krijgen. Nou, het hoofddoel is toch nu even die lok te bekijken die we gaan huren. Hier komt Max Kooijmans bij het zeilschip. Het ziet er al goed uit. Alleen ja, de machine moet poetst worden en het koper moet natuurlijk poetst worden. Het moet er eigenlijk spikkerspan uitgaan. En het onderstel even een klein meidje, maar het ziet er eigenlijk goed uit. Deze lok is ontworpen om de snelheid te halen van om en bij de 110 km per uur. Het zit allemaal lekker en het rookt. Nou, als het straks ombouwd is, dan is er uiterlijk eigenlijk net zo volle te zien. Het is hoofdzakelijk binnen in die fjouwerkant deel van dat cilindrische gedeelte, daar de vuurkist, komt dus de branden zien. En die zwarte rook die je nou zucht uit de squash in wij, die ben we kwijt, die hebben we niet meer. De ATB, EG voorop zetten en ook weinig metaal. Dat pompen ze nou water bij om de zaak weer op druk te krijgen. Hij zit eigenlijk klaar om te vertrekken straks naar het station om met de wijns naar Schaffhausen te rijden. En dan lang omlet, het moment dat ze heel dit nooit jongen hebben, stoom. De locomotief komt in beweging. Op het station van Romanshorn staat een aantal Zwitserse stoomfanaten op het trein te wachten. Als de locomotief in Schaffhausen aankomt, zal er reviseerd worden. Net meer op kolen rijden, maar op biodiesel.
Piet nou. Nou, dit is eigenlijk de eerste omzet om straks in Friesland te rijden. Dus zag je dat dan? De Zwitserse stoomfans hebben ze haar eigen wijze om de laatste tocht op kolen van de stoomlocomotief te vieren. Die stoomgeur ik, hè? Dat is het. Hè? Ja. We hadden dus wel een put nodig, hè, om die ATP in de tweede leeg te bouwen. Dus we laten eronder dan. Ik denk dat er een probleem is met een kleptaar. Dus naar kijken. Nou breekt het moment om van Roel en Peter. Ze beginnen met haar ziektocht naar mankementen. Hier ligt er eentje. Pakking, kun je zien. Nou, dat zijn kleine dingetjes hoor. Op 12 februari 2011 gaat een aantal vrijwilligers naar Roosendaal. Daar staat een van Hawaii in de remise. We zijn vanmorgen heel vroeg begonnen. En het doel van vandaag was om te testen of de plannen die we ontwikkeld hadden om een rijtuig van binnen leeg te halen, het zogenaamde strippen, of dat ook werkte. Nou, dat heeft gewerkt. We zijn geen rare dingen tegengekomen. Dit is dus de coupé zoals ze waren. Tweede klas, 6 mooie zitjes. Ja, dat gaat er allemaal uit. Misschien zonde, zeggen sommige mensen, maar het wordt straks een prachtig dinerrijtuig. Met tafeltje van 4, tafeltje van 2, lampjes, kaarsjes. Hartstikke gezellig en lekker eten. Eigenlijk is de tijd ons meegevallen. Dus we hebben de helft gedaan in 1 dag. Dat wil zeggen dat je in 2 dagen 1 rijtuig kan leeghalen. En met 3 rijtuigen ben je 6 dagen verder. Dus in theorie, in 1 week kunnen we ze alle 3 leeghalen. De trein 20058 locomotief wordt nu ombouwd van een kolen naar een biodiesel aandrijving. En dan, voor de eerste keer, worden de nieuwe oliebranden starten. Dochter het? De grote olievariezettel is nog net installeerd. Voor de proefrit wordt een liets plastic tankje gebruikt. Onder het plaatsen van de olievariezettel wordt de laatste handlijn. Klaar voor de grote tocht naar Nederland. Jood had de FSTM op een huis in de remise in Snits. Je moet ze wie Dries onklen. Hij had kwartling contact met Max Kooijmans. Max die zit onderweg van Zwitserland weer naar huis in de ICE, dus hij gaat knap snel.
Want zijn missie om de stoomlak hierheen te halen is jammer genoeg mislukt. De oorzaak is dat de stoomtrein eigenlijk door de ketelkeuring had moeten, laten we zo maar zeggen. De stoomwezen in Zwitserland. En dat is de ombouwer gewoon vergeten. Het is 11 april 2011. Max is weer rond van Schaffhausen. We moeten hem bij de remise in Snits die in ombouw is. Dus op het moment dat wij in Zwitserland waren en eigenlijk doorkregen dat de papieren niet in orde waren, ja, op dat moment dan krijg je een soort vuistslag in je gezicht. Dan hebben we verder nogal wat pech gehad met onze rijtuigen. Daar moeten onderdelen vervangen worden. Onder andere moeten we ze weghalen bij magazijnen van de Deutsche Bundesbahn in Duitsland. Dat zit heel strak in elkaar. Daar heb je een nummer voor nodig. Nou, kom maar eens 18 nummers. Kortom, heel lastig, heel ingewikkeld en kost heel veel tijd. De rijtuigen die gepland waren hier naartoe te komen, die staan nog steeds in Roosendaal. Als je nou maar open communiceert naar je vrijwilligers, dus voordat het in de krant staat naar je vrijwilligers melden. En ook laten zien wat de voortgang is en wat ze toch kunnen doen. Dat je dan een hele hoop mensen binnenboord houdt. Sterker nog, tot nu toe hebben we nog geen opzegging van een vrijwilliger die zegt ik stop ermee, want ik geloof er niet meer in. Hier is Eppie Oosterbaan, een betoefd machinist en leraar standtechniek. Het verlossende woord in Zwitserland is er, de goedkaring is binnen. Nou kan Eppie voor de tweede keer maar een aantal FSTM-collega's bezieken om de locomotief naar Nederland te rijden. Maar de sneltrein is er voort op 10 juli 2011. Oh, guck mal, so macht man das. So, man hat das nicht genau im Griff. Door een maand betiet, na het Maasbrugje maakt ze zaak klaar voor de tocht naar Nederland. Nou de liende wijn aankeppel is, kan de reis naar huis beginnen. Na het bijtanken en een controle kan de reis weer verder gaan. Na een lange dag wordt er overnachten in Linz.
morgen om Jelwachten gaat de ploeg op wei voor de laatste 260 kilometer naar Stadskanaal. Het is haast klaar, nog maar 1 lieds eindje naar het eindpunt. Stadskanaal. Daar zal de locomotief deelt zetten worden, onder in Friesland riet. De afgelopen maanden heeft het behoorlijk tegengezeten. Wat natuurlijk heel zorgelijk is dat we verleden jaar oponthoud hebben gehad en nu weer. Dus je kosten lopen door en je inkomsten die blijven uit. Nou, iedereen kan het rekensommetje maken wat je dus kwijtraakt. Dan hebben we verder nogal wat pech gehad met onze rijtuigen. Ambtenaren die soms andere mening hebben op papieren. Stadskanaal, daar staat een locomotief nu in de loods. En wordt verder klaargemaakt en goedgekeurd om van daaruit allerlei testritten te doen met de nieuwe beveiliging die erop moet. Nou, dit gebouw moet verder van binnen nog worden ingericht. Opleidingen zijn stopgezet op de opleiding van de rangeerders na, want die hebben we dadelijk hier nodig ook. En de rijtuigen die komen straks hier naartoe, die moeten afgewerkt worden. ProRail heeft in de planning nu al staan dat in week 10 2012 onze sporen worden aangesloten op de hoofdbaan. Ik had een mooie droom dat ik in Schaffhausen aankwam, dat daar een lok klaar stond te puffen, te ruiken, te sissen. Dat die vervolgens aan alle kanten de stoom eruit kwam, dat die ging rijden met de mooie luchten erbij. En dat ik dacht, ja, dit is waarvoor je alles doet.